Amai. Bonjour, madamekes en monsieurs. Vandaag op de 20ste van de 11e in 2011 zijn we hier in een café Bombardon in Maastricht. Het mooie plaatsje Maastricht, de hoofdstad van Limburg, maar dan ook de hoofdcafé de Bombardon. Zometeen als trein gaan we een mooie show geven van de Neddy Wally. De Neddy Wally heeft een cd gepromoot, ja. En ook een cd gemaakt op zo'n schijfje, je kent het allemaal wel. Het is zo'n schijfje waar de plezante nummers natuurlijk van de Neddy Wally, maar ook van de Monsieur Maurice op staan. En je zal het beloven, we gaan er zo meteen naar het feestgedruis op de 20ste van de 11e 2011 in de café van Bombardon in Maastricht. En wat een plezante mensen er zijn, je wilt het niet weten. Ik deel de roosjes uit en we beginnen met een hele mooie chanson. Jou herken ik met mijn gesloten ogen. Ziet je het al? Als trein, tot zometeen. Amai. Eenzaam liep ik door de straat. Daar zag ik een schaduw staan. Toen zijn alle lichten uitgegaan, maar ik wist waarom mijn hart zo snel ging slaan. Jou herken ik met gesloten ogen, zonder licht in diepe duisternis. Jou herken ik met gesloten ogen, want mijn hart zegt wie het is. Vele kussen, vaak bij maanlicht, anderen als de zon weer lacht. Jou wil ik wel alle uren kussen, als je wilt, ook midden in de nacht. Jou herken ik met gesloten ogen, zonder licht in diepe duisternis. Jou herken ik met gesloten ogen, want mijn hart zegt wie het is.